Goedenavond, dit is Sittard de Mert. Dit is het 18e Oktoberfeest hier in de stad. En wij wachten op de Oktoberparade. Alhoewel de start is al begonnen met wat reclamewagens. De Oktoberparade heeft door de binnenstad het begin moet vormen voor het 18e Oktoberfeest. Ik werd geholpen door Cyril Nihel. Ja. Uit Sittard, welkom Cyril. Dank je, Geer, om dit te mogen doen. Leuk, ja. En dan zijn ze weer piekfijn op, hè? Ja, dat is altijd een heel schoon traditie. En we zien dat dat ieder jaar weer meer en meer groeit. Heel veel u gaan beter hun best doen om er weer schoon op te staan. Ja. Ja, dat is zo'n beetje zo erin gegroeid. Plotseling had Sittard een niet cultureel feest. Nee, precies. Het is geen klein begoos als vervanging van een kermis. En de stiel wordt immer fijner. En zo ook de kleedage. Ja. Ja, want we verkleien ons niet, we kleien ons. Hè? We gaan gekleed, niet verkleed. Ja. Gewoon gekleed, ja. Zanger, misschien bekend ook wel van de Vastelovend. Zo'n 6 keer in de LVK-finale gestaan. Maar ook theaterman, pianist. En binnenkort zijn eigen one-man show. Wie kan dat nou zeggen? Ja, dat wordt ook zo gaat van een wunsch. En dat is nu al de driede. En dat gaat allemaal leuk en aardig. Ja. In het Toon Hermans Theater een eindvoorstelling in Heerlen binnenkort. Mensen moeten maar op internet kijken. Op Zeuk nog het geluk. Op Zeuk nog het geluk. Succes ermee. Maar vandaag mijn co-commentator, want ik heb het einde nodig die alles van Sittard werd. Ja, dan moet ik weer dicht zien. Allee dan, daar gaan we. En ieder jaar heb ze zich wat bij, heb ik begrepen. Hè? Ja, want het is allemaal, omdat het zijn geen prullen. En het is allemaal best veel geld, dus ik heb me afgesproken. Ieder jaar koop ik me gat. Dan is een blouse, dan weer eens een zukken, dan weer... Een nieuwe onderbox. Nu onderbox, oh ja, die willen. En wat had ze nou? Nu heb ik een jas. Ja, dat is te warm. warm, Ik dacht dat het ging regenen. Dat zou ik hem aangedaan. Nou ja, maar de temperatuur is verder prima. Ja. Het is een beetje herfstachtig. We hebben wat wind, we hebben wat druppeltjes, maar dat mag de pret niet drukken. Waar verheugt ze zich op in de Oktoberparade? Ja, sta ik op het laatste de schone wagen met Miss Oktoberfeest nu. Het is eigenlijk zus de Prins Carnaval, maar dan voor het Oktoberfeest. En een meetje. Ja, schoon is het ja. Femke Thiessen, de 10e Miss Oktoberfeest. Ja, de 10e, omdat we in het begin, ja, verwoestenheid worden aan de baan ging. Dus zijn ze pas later gestart om een daadwerkelijke Miss Oktoberfeest uit te roepen. Wie zeggen ze dat heen? Daar spichten we ons op. Wie? Wie zeggen ze dat heen? Daar spichten we ons op. Daar spichten we ons op, ja. Optie zitten. Ik leer toch af en toe wat bij. We gaan kijken, want we hebben ook veel harmonieën, fanfares, de ganse Sittard Gelencup en muziek. En ik denk de Phil als eerste. De Phil is als eerste, de trots van Sittard. Hè. Normaal sta ik daarbij, maar ik moet in de verband met de voorbereiding kon ik daar niet bij zijn. Maar dan gaat de kleine van mij, die gaat daar lopen. Thomasje! Dat heb ik nu bij de Phil helemaal niet geduurd, van dat hij er maar mijn tijd moet invullen. Ja, dat heb ze cultureel al doorgegeven. Wij verplaatsen ons naar de commentaarpositie. Ja. En veel plezier dus met de parade van het Oktoberfeest in 2023 hier op de Mert in Sittard. Ja, zoals we al zagen, de Phil met de Böhmische Traum heb ik volgens mij gehuurd, hè, Cyril? Ja, heel goed. Top. En een parade, een Oktoberparade. Ja, alles is natuurlijk een beetje afgekeken van München, waar het Oktoberfeest hoe het is begonnen in de vorige eeuw. Ja. En ook door dus eigenlijk vergelijkbare deelnemers. Er moeten natuurlijk wagens voorbij komen met beervaten. De vele beermerken, oude tractoren, dat soort dingen kunnen we een beetje verwachten. Ja, toch? precies. Het is een Münchenfeest, is ontstaan uit een Broelof. Ja. En dat is zo uitgegroeid, ja, dat is eigenlijk niet voor te stellen. Op de, wat was ook, Elisabeth Wiesen. Hey, ja, genau.
En wat ik ook wel mooi vind sinds een aantal jaar is natuurlijk de vastelovensoptocht van Sittard is natuurlijk wereldberoemd, immer wagenbouwers. Ja. En dus juist dat het elkaar een beetje beïnvloedt, hè? Het zit elkaar niet in de weg, het versterkt elkaar. Nee, absoluut. Er zijn ook veel vastelovensverenigingen die ook voor de Oktoberfeest een kleinere variant maken voor deze parade. Want dat is, ja, of dat nu in het bloot zit, men wil toch in een optocht. Ja, en want wat we zien eigenlijk is een andere, moet ik het zeggen, Duits-Oostenrijkse traditie. Ja. De Almabtrieb. Ja, dit is de Rijksweg Zuid. Ja. Die hebben het al een paar jaar zo'n fijn keuoprijtjes gemaakt. En die bootsen dat nog allemaal Abtrieb. Ja, het is zo'n prachtig. En dat vinden we natuurlijk in Zuid-Duitsland en Oostenrijk en Zwitserland waarschijnlijk ook wel rondom deze periode. Het vier komt dan de berg af, hè? Ja, Want er is niks meer te eten. Vanaf half september tot begin oktober, dan is het graasseizoen is voorbij en dan komen die truck de stal in. Dan gaan ze die koeien verkleden met een groot feest. Als dankbaarheid tot de koeien het weer overleven hebben en dat ze weer de winter kunnen sterken. Van welke zit dat ze allemaal komen deze aan? Wat erbij. Dat zou kennen. Hoeven ze maar van boven los te laten. Ja, die hebben toen maar kleine reetjes. Die moeten over die kabels weer van de kermis. Och, dat is mijn neefje. Wacht. Oh, dit is weet. Ja. Och, toch niet. Is dat ook een cabaretier? Ja, dat zie ik er wel op. Ja. Die heeft die rubbermat niet in liggen waarschijnlijk. Lejoet. Leef nog? Ja, dat is er. Oh, gelukkig. Dat moet noemd tegen me zeggen. Oh, zo. Ja. Ja, en ook hier weer Riediek. Ja, toch, ondanks het weer een beetje nadig is, trekken toch genoeg nu. En allemaal in stiel. Enkeling niet. Nou, dat is het eerste log. Precies. Er besteedt geen optocht zo wel uit. Kennen. Ja, en Kullen. En de roze montagszoet. Dat trekt wel alles achter de gang. Dan kun je de draaiende oren als ze niet opschiet. Toch? Ja. Hier is het wel ontspannen. Maar dat is toch, die regels daar, dat is toch heel erg streng. Ook, ja? De Duitse, ja. Gründlichkeit. Ja, precies. Dat is een beetje het militaristische. Wat ze eigenlijk door voor de gek halden met een rode en blauwe vonken. Ja. Maar ze kunnen er toch wat van. Ja, het bleef een parodie, hè. Het vult met de regen wel mee. Ja. En, wie langer de optocht trekt, de parade, wie druger het wordt, heb ik gezien. Ja, die pieken waren al gezakt net. Dus. Maar dus is heel dik dat Sittard ontsnapt aan een wolk wat aankomt. Dat heeft te maken, ze zit een beetje in een dalletje. Mm-hmm. En dan zie je de wolk aankomen en heel dik zie je hem ook oerheen gaan. En nou zit het schitterend sluiten. De gilt zit in de gaten. Ja, zeker. Ja. En dat heeft dan volgens die wetenschappelijke theorie met dat dalletje te maken. Ja, precies. De thermiek wat zich ontsteekt in de stad, van de warmte, van de lu, dat trekt naar boven. Zeker als zich alles concentreert op de markt. En dan gaat dat naar boven, gaat dat een beetje naar beneden. En daarom is hij natuurlijk honderden jaar geleden een stad gesticht. Omdat dat handig was, ook qua weer. Meestal terug. Waldermeer. Ja. Ja, we hebben een optochtvolgorde gekregen, maar we hebben ons ook erop ingericht dat er van die volgorde niet heel veel klopt. Maar Gaten had zich er niet tussen staan, hè? Nee, je hebt maar 1 spatie ertussen. En nu zou volgens het liedje de Bretzelclub aankomen. Die delen bretzelen uit. Lastig dat? Ik vind het wel lekker. We hebben ook sommige met boter in, hè. Die zijn het lekkerst. Ja, als je denkt, we zien allemaal die gasten uit Zuid-Duitsland en Oostenrijk en Tsjechië en Zwitserland met zien gewoon zitten er neer. Of mensen uit Geleen met een hutje op. En een lederhozen aan. Ja, er zijn ook veel uit mensen geleden. Lummerig. Ja, er zitten ook veel groepen van Lummerig in de parade. En die haalde ook van lederhozen, toch? Ja. Van Lummerik vooral. Ja.
Want van oorsprong is dat gewoon een werkkleding, hè? Zoals Ja, dat is gewoon... in Amerika de spijkerbox hadden, die nauwelijks kapot ging. Ja, zeggen ze wel, de lederhozen. Ja, had er weer een geheid of een bok geslagen. Hirsch. Een hirsch, dat hirschleder, dat is het fijnste. Van Harry Hirsch. Een typetje van Otto Woukers. Mooi shot. We zijn Café de Gats, achter door een van de oudste pandjes heen nog aan de meer. Dan zit dat aan de achter de klok van de Peterskerk. En natuurlijk Hotel de Lumboer. Met het vastelovensbalkon. Ja, hangers aangekleed nu eens. Vertel. Nou goed, met de Zeus ook aan de gevels. Eerlijk gezegd, hij toch zijn decoratie voor het Oktoberfeest. En die hebben dat op de zolder liggen. En als het vastelavond is, dan douchen ze dat om. En dan zullen ze zien dat bij het vastelavondsbalkon, ja, dat hangt sowieso vol met vanen en ballonnen. De Kurmgat. Ja, dat is de pretzelclub. Dan zien we z'n drieën. Dat is een grote club. Daarom, die delen uit, daarom duurt dat zo lang. Nummer 4. Nou, wie voor pretzels zal mevrouw uitdelen? Dat zijn wafels of niet? Of zijn dat hele kleine pretzels? Dat zijn die kleintjes. Oh, ja. Nee, maar ja, dat hield wel een beetje op. Hier kan ik zien ook, als we de optocht met de vastelavond doen, dan hebben we op de route de optochtregelaars die met elkaar in verbinding staan. En die zorgen tot de doorloop. Moest ook niet alle optochten even strak hebben. Live muziek? Daar gaat een moment, ja. Daar gaat een paar jaar met. Dat blijft spelen, de ganse optocht. Dat is ook kennen. Ja. Ik geloof dat de kermis jullie even het geluid doet. Ja, dat is wel zo netjes. Als die in de camera zien. Ja. Koep Marie. We hadden het over Limburg. Het is een groep uit Limburg. Uit Limburg. Koep Marie ontstaan uit ook een vastelavond zangclubje. Die hebben in 2018 in de finale gestaan van de LVK. Met het nummer Wie Kumpt ze erop. En dat is toch een grotere groep geworden. En die trekken ook met de Oktoberparade met. Ik denk dat het op binnen op die keer heel gezellig is. Oh ja. Dit is fijn terug. We werden alleen na het van binnen. Ook goed. Wordt dat een bloed ook bovenlijf? Wow. De jongen wat langs heeft. Ik zo smeren zeg. Ja. We zijn live hè? Ja. Kijk hoe was het is. Ja, nee, daarom. Nee. Tegenwoordig. Toen was zo gecanceld. Ja. Ja, wat die weet theater in. Ja, precies. Het is van die vrouw in duvel. Cyril zo'n een bloed bovenlief. Ja, van de meneer. Dat viel dan nog mee. Ja. Maar ja, nogmaals, wat zal het zien? 18 graden? Ja, precies. En de temperatuur hebben we niks te klagen. Ja, ze hebben toch allemaal goos in. Allemaal lachende gezichten. Wie kan niet door, denk ze. Oh, ik denk wel dat hoe dat kind steekt. En dan is als ze...
Een van de muziekverenigingen die toch in deze regio altijd furoren maakt. Zeker ook op het Wereldmuziekconcours. Dat zien die van Oppig, Cyril. Harmonie Concordia. Ja. Een klein dorp Groningen kan zien. Absoluut. En opnieuw hoort je de melodie van de Böhmische Trang. Ja, schon wie ook de muziek met overgaat in de traditie. En dat wordt metgenomen. En dat zie je ook dat zo'n harmonie ook heel groot is. Dat er hier aan deel moet metnemen, moet doen. En ja, toch een muziek mogen laten horen. En dat is bij die andere harmonieën dadelijk ook. Ja, want ik denk dat ze er allemaal zien van de gemeente. Ja. En dat is toch vrijdagavond. En iedereen moet toch snel gauw eten en toch op TT zien. Ja, normaal hebben ze vrijdagavond repetitie. Tenminste de film. Ik denk dat dit leuker is. Dit zien de Almdoedler. Almdoedler, ja, die zin van Münstergelijn. En Almdoedler, dat is een kruidenlikeur op basis van appelkruiden. Hoeveel kunt ze ervan hebben op mijn ogen? Nee, dat vult best met. Er zit niet zoveel in. Dat is de knapste mens van Münstergelijn. Ja. Ja, want dan zien die van Leijenbroek. Van Varen Sint-Jan, van Leijenbroek. Maar de president. Och, waar, Michiel. Die grootste Fortuna-fan wat zit er daar. En we luisteren naar Rosamunde, origineel Skoda Lasky. Mijnwerkers erbij. Heb ik gezegd, als de camera's er stonden, stop je met spelen. Lampje op de kop. Ja. Oh, dat zijn die minwerkers van dit. Ja, precies. Ja. Leijenbroek is hij ook een week, toch? Van, ja. Wat zit dat? Leijenbroek weggaven en nu komt ze bij de kerk met zijn leven. Ja, met nog een eigen verenigingsleven. Sint-Jan. Ja, dat is natuurlijk ook wel slim, zo'n openingsparade. Dan hebben ze meteen de stad vol met mensen. Ja. Ik weet niet of dat de grondslag was, maar het werkt ontzettend. En
Maar dan zie je dat er ook, nu ook alleen voor de op te komen. Maar en alles wat er met gepikt wordt is natuurlijk, het is per slotverrekening toch eigenlijk een kermis ook. Ja. Vrun uit Lummerig. Die hebben de Tum-Tum-Stube. Tum die er straks ook weer naar huis brengt. Ja. Als je goede stroot in brengt dan. Ja, 6 dagen programma op de wiezen van Sittard. Ja. De schootsvelden. Tussen de kermis door. Met eigenlijk alle soorten muziek. Uiteraard bluesmuziek. Volkstumelige muziek. Bluesmuziek is voornamelijk ook de zondagmorgen. Het vroegstoppenmorgen is altijd in een café, het Heller Kapelle. En die maken dan met een samengesteld muzikanten de traditionele Oostenrijkse muziek. Er wordt ook bij gezongen. Dat is ook altijd een hele leuke zondagse opstart. Ja. En sluit de Marottenkapel dan aan de voeten op de neer. Ja, klopt. Marottenkapel is en allemaal die schutterieën komen. Hè? Oh, dat is honderden bussen. Over kapel gesproken. Ja. Het is hier van Beeg. Kapel dag en nacht. Ja. Het zal de oudst bestående blooskapel van Nederland zijn. Het is niet af te zien aan de uniformen, maar dan moeten we een oprichtingsdatum kunnen zien. Ja, op het vaandel. Ja. Maar we zoeken het op. De uniformen zijn op de Franse revolutie. Ja. Toen loog dat leger bij Beeg. Ja. Trumpje is wel zo al het heerste. Ja, historisch gezien waren het natuurlijk ook de legers die voor de muziek zorgden. Ja, precies. In veel plaatsen. Er zijn heel wat fanfares en harmonie hoe het ontstond. Moest toch op een ritme marcheren. Ja, maar dat ook om dat instrument achterbleven. Ja. En dat zal ook heel zien geweest. Nou, dat zijn andere vestingsteden in Limburg. Met de vastelovend wordt er wie er nog, ja, moet ik het zeggen, geen mechanische muziek waar. Ja, moest men gewoon met een penspiano en een trommelke en misschien een truitje muziek maken. Dat waren ook de soldaten uit de kazerne. Die kosten dat spelen. Ja. En dat waren ook protestante soldaten. Oké. Die dan Hollandse soldatenliedjes zongen. Ah zo hoor. Ja, in heel veel plaatsen zien door waren dat zo'n beetje de eerste liedjes. En dan heb ik het voor de tijd dat, dat die een popmuziek begon te maken. Ja, precies. Dat hebben ze voor de Eerste Wereldoorlog. Dat was zo begin ja. Ja, gaan zitten in beeld, dames. Zo gaat het. Sittard kan eigenlijk toch wel blij zijn wat er gewoon nog steeds in de binnenstad. Ja, dat heb ik me ook heel niks afgevraagd. Dat in de oorlog zo toch behouden is gebleven dat we geen schade gehad. Er is wel schaai geweest, maar gelukkig aan de binnenstad niet zoveel. Nee. Je kijkt naar de oktoberparade vanuit Sittard. Oktoberparade 2023, 18e Oktoberfeest. En voor de 10e keer is er een mis gekozen. Maar dat betekent ook als ze eenmaal mis is, dan moest ze ook voor de rest van je leven op de ex-missen keer. Ja. En die wordt groter en groter. Dat wordt groter en groter. Dat is een hele rieke traditie wat nu is gebeuren. En ik vind het ook zo fijn als dat zo wordt doorgegeven. En iedereen is er ook zo gereut op. Dat ze in dat rieke, in de historie, dat is eigenlijk onvergetelijk. Ja, net als de schutterskeizer of keizerin beurs. Dat is Kunt ze nimmer vanaf. Nee, ik ze nimmer vanaf. En wat natuurlijk mooi is dat die eenheidskleding hebben. Ja. Je kunt natuurlijk zeggen uniform is hetzelfde, maar dat is het niet echt. Maar de trachten die ze dragen, die dirndels, zijn uniek. die zien voor uw gemak. Ja.
En we kregen die rokken natuurlijk niet ganse zijn, maar dat is net de skyline van Sittard. Ja, dat is heel schoon. Heel schoon. De ex-meester doen ook altijd met aan het alternatief Schuttersfeest. Oh. En nu hebben hun de keizerin mogen leveren. Die hebben gewonnen en Minouche Heidemans is keizerin geworden. Dus heel lang niet meer een vrouwtje keizer. Nu hoeven we alleen nog maar Marotteprins te weer. Ja, Dan dan is het klaar. Ja, dit is hun feest. Prachtig om te zien. Ja, en over 30 jaar stonden ze nog op de wagen. Ja, dat zou het zo zijn. Muziek? Ik heb de Sint-Jozef. Ja. Oftewel de Pijk van Sittard. Dat zien we uit de tweede donkerblauwe trots. kleur, hè? Ja. 1899. Die hebben wel een Ja. jaartal erop. Ze hebben niet allemaal het uniform aan. En daar kan ik goed concluderen dat er nog een deel de tent ingaan straks. En terecht. Ja, zeker. Maar ze hebben aan omvang en enthousiasme niks ingeboet. We waren natuurlijk bang bij Ja. corona dat er een hoop verenigingen de dupe zullen weren. Als ze dan toch te veel voorbij zien komen. En Sint-Jan. En Sint-Joep. Ja. Ik heb ze laatst op televisie weer een keer per ongeluk door elkaar heen gehoord. Dus Oeh. ja, ik heb Ja, een paar weken hier niet durven vertonen. Nee, dat snap ik. We kregen een wagen van een dansstudio. Ja, Als de volgorde klopt, ik denk het wel. 14. Ja, klopt. Dansstudio Riksmens uit Gelijn. Dus het is ook een internationale stoet eigenlijk. Zeker. Ja. Inclusief. En woke. Ja. Maar ook geleerd met de lotte door. Ja. Ja, van die gevoeligheden moeten we maar een keer af. Af en toe mag ze het aantippen. Ja, zeker. Want dat is de charme ervan. Het is niet meer zo wie vroeger. Maar En dit is de dansschool. die kregen het net koud. Dat is een Zwedeling. We hadden nog bij ons op In Limburg een bericht van de week. Dat ook steeds meer jeugd geïnteresseerd raakt in Ja. dit feestje. Belangrijk. Dit najaarsfeest. Jong en oud. Jo. Ja, en voor de oudere leeftijd is er weer, weet je middag ook alweer? De Rimpelpop. Rimpelpop. Ja. Ik dacht dat Cyril het zeggen. Ja. Ja. En dan moest ze een beetje uitkijken als ze de deur opengeet. Hè? Ja. Dan Dat is de rollatorrace. Krijg ze dan te zien. de rollator is, ja. Ik heb als beelden van München gezien, waar ze zich ook houden met turfhoeken. Ja, Dat geen per timeslot, hè? Dat is Ja. gelukkig hier nog niet. Ja, wie zit, die zit. En als ze vooraan wil zitten, ja, dan kun je het ook aan het doen. Ben je op het OLS geweest? Afgelopen Nee, zomer. nee. Nou. En daar hebben we l'Union Born ook al gezien in de optocht. Nu gaan we even naar luisteren. Zo.
zoekstich. Ja, Sousa. de sousafoon belicht van binnen uit. Oh, dat had Ook heel apart. Schon. Ja, chic. L'Union uit Born. Oftewel Born. Al zingend door de stroten van Sittard. We zitten een beetje op het eind van de optochtroute richting Peerdestroot. Door ontbindt zich het geheel. Er rijdt nog een tegen het verkeer in. Levensgevaarlijk. Ja. Ik heb het in het begin al even genoemd. De optocht vanochtend met Vastelovend. Ja. Met allemaal die grote wagens. Ja. Dat is een aparte club die dat organiseert. Het optochtcomité Sittard. Ja, optochtcomité Sittard is eigenlijk ontstaan uit, ook vanuit de Marotte. Er wordt toen een commissie opgericht om de optocht te leiden. Maar uiteindelijk is dat een eigen vereniging geworden. Wel met samenwerking van de Marotte natuurlijk. Maar die zorgen ervoor dat de optochttrek, die beheren de optochthal waar de wagens in gemaakt werden. En toch wel een belangrijk onderdeel dat dat een eigen vereniging is. Ja, dat onder die paraplu. ook. Ja. Ja. En onder de muziek van Oostenrijkse Andreas Gabelier komt een optocht eraan. Zo staat op het beurtje. Ja, de rit normaal voor de Vastelovens op de uit. Je hebt er een reclame op de gehad en dan komt de wagen wel iets anders aangekleed. Nu komt een optocht. Ja. Wagen van de Vrun uit de kasteelbuurt Lemmerich. Oh ja, dat ken ik. Het is een veervingerschoen, maar dat maakt niet uit. Wat koud is. Dat is als ze klotste met hè. Ja, de wagen kloetst nogal. Leuke vriendenclubs. Maar dat is juist ook dat zich die warm maken voor een Oktoberfeest, een eigen wagen maken. Dat is heel echte clubs. Er zijn een paar van. Mijn vriend doen erheen, wat ze bijeen trommelen. Je hebt maar één arm nodig om te zwaaien. Ja. De fanfare van Lemmerich. Ja. Vriendenkring. Met op de vlag was er zeker het worpen van de kasteel hier. Igor Staal. Wat? Igor Staal, is dat de kasteel? Ja, wat? Ik denk de oude kasteel. Ja. Oh ja, daar weet ik nog de dubbele adelaar in de koeiat zitten in de hoeskamer. Ja, soms als commentator goed ze er ook maar wat doet. Hè. Ja. Zullen we maar eens eerlijk toegeven. Ja, moet ook.
veel one-man shows hebben ze, hè? Nu we toch een gaat hebben. Veel one-man. Ik heb 4 voorstellingen, ja. Het is een try-out en dan 3 voorstellingen in het Toon Hermans Theater. Dat is wel knap. Dan is je try-out doen in Heerlen. Ja. En dan 3 keer in het theater in Sittard. Zo zag me geen op Facebook van een try-out in Heerlen, een groot vraagteken. Toen zag ik van, ja, als ik ze daar aan het lachen kreeg, dan zit het snor. Ja. Dus, maar dat is wel eens anders, want ik heb mijn eerste 2 one-man shows heb ik gedaan. Mijn eerste omdat ik dat ooit een keer zelf wou doen, tot ik daar geen speed van zou hebben als het nooit zou gebeuren. En dat was eigenlijk meer op het zittense gericht. En nu bij de tweede heb ik hem gewoon neutraal het breyer geschreven, zodat ze niet van Sittard hoeft te zijn om het te snappen. Okay. Maar we gaan weer met de parade. Ja, wat kregen we? De jongens van de brandweer. Gigens. Ze hebben voorop al, ja, dat zijn, ik ken er een paar, die dus van de brandweer van Sittard zijn, die zijn zo groot meteen, dat is zo'n team. En die doen met alles met, of dat nu met de vastelavond is, hebben ze altijd in de wagen, Oktoberfeest. En dat vind ik wel fijn, hè, dat zo'n instantie als de brandweer, de blusser volgens mij in het nerven zich zitten. Dat de jongens van de brandweer zich ook zo profileren naar het volk toe. Club Ummernaat. Ummernaat, ja. Ja. Dat scherm kijken ze daar voetballen, hè? Voor op de wagen. Ja, dat moest toch ook af en toe amuseren, hè? Met absoluut. Leven zo serieus zat. Ik woon tegenover de Netterama. En als de brandweer nu... Wat is dat? Een Superman. Als die brandweer nu boodschappen gaan doen... Is zo verkocht dan natuurlijk. Het is een 100 euro voor. Ja, sorry. En daar? Als die boodschappen gaan doen, dan gaan die met de brandweerwagen... zitten die bij mij in de straat. Want die moeten altijd samen zijn. Ja. Dan kan niet één alles gaat keers. Nee, die moeten met z'n allen. Want als de brand uitbreekt... moeten ze direct kunnen vertrekken, ja. Vind ik dan wel goed georganiseerd. Ja. Geleen? Ja. Harmonie Sint Cecilia, 1866. In volle maat. En met majorettes. Ja, die is ook niet meer zo vuil, die groepen. Ik vind het toch altijd wel geschoon en het hebben. Jazeker. Nu krijgen we weer een buurt, ook wat met de vastelavond, altijd in de wagen met trek. Lu met plezier. En live muziek. Trummelke erop, gitaarke en een trekzak. Gigens, goed. Een liedje van de Jochem. Ja. Jochem Erens, Jo Erens. Twee kennen allemaal Limburg alleen, maar oorspronkelijk wel Sittard alleen. Hè? Ja. Dus heb je wat zangers hè, in de stad. Ja, goed ook. Of die van Sittard zijn, weet ik niet. Dat klopt niet. Heel veel Lu met plezier. Ja. Plezier, sorry. Plezier. En ook de vastelovensvereniging van Born presenteert zich hier in de optocht. Een grote wagen. Higgins.
het Oktoberfeest-stil zo te zijn. Oh. De Bessenbeiers. Kijk eens daar. Een dubbeldekker, Jo, Cyril. zo hè. Dan kan iedereen mee. Gans Borg kent erop. Precies. En iedere wagen heeft zijn eigen cameraman. Hè? Ja, machtig. Iedereen wil dit vastleggen. Dit gebeuren. Kapel, niemand zusammen. Oh ja, de kapel. Niemand samen, maar iemand erbij. Ja. En zit het nummer ze zich Kapel nooit bijeen, dan hebben ze nu niemand zusammen. En de snaker achteraan. Die zien van Broek Sittard. Ook zo'n aparte kern, eigen kern. Tegen de Duitse grens aan. Eigen stadskern, ja. Met nog een eigen schutterie. En de vasteloosvereniging? Nee, De Snaken, ook vasteloosvereniging. Oh, ja. Ja, de Snaken die zitten altijd in de middengrote wagens door die met. Veurman van de Snaken. Wat zegt hij? Veurman van de Snaken, John Smit. De windleed is altijd met de vasteloosschrift. Ook die hebben ze nodig. Absoluut. De knapste man van Broek Sittard ook, toch? John Smit. Ja, van Zienstraat dan. Van Zienstraat. Op de hoek. En hier is die hoogtepunt, Cyril. Oh, zo daar. De 10e Miss Oktoberfeest. Hier in Sittard. Ja. Die we dadelijk in beeld krijgen. Met alle vrienden en vriendinnen en familie op de wagen. Daarbovenin staat het Femke Thiessen. Hier in Zienstraat. En het zingt zien vast en zeker zijn liefleed wat gekozen is ook. En wat bij dit Oktoberfeest werd. Cyril, mag ik dich bedanken Oh, voor dit deskundig commentaar. Graag gedaan. Ik zal veel dat we zijn gaan drinken. Ja. En wie is volgend jaar? Is er erbij? Oktoberfeest. Ik doe mijn best. Goed zo, moet ze doen. Dit was de Oktoberfeestparade vanuit de Meert in Sittard. Ik wens nog een fijne 6 dagen in de stad.